goed. Ga ook mee? Ja. Nou, gezellig. Tinnetje dik maar. Ja, zeker. Dat is de oermoeder. Ja. De oermoeder. Oudste fan, hè? Ja. Ja, ze kennen wel een beetje lopen, alleen ze fan mee. Nee, precies. Dus van jong die hebben de dansvloer nog even. Oké. Ik kom maar van de keuring. Ik moet dus de worden met Bella van Vrienden. Oh, oké. Ja. I saw him passing by the other day. Oh, Giel nog. Met zijn lange haar. En met de drums zo... Ja. Nee, ja, we gaan het wel weer doen, maar hij is een tijd weg geweest. Femke. Femke. En dit is Louise nog, hè? Ja. Ja, toch 10 kilo minder. In het takje erop. Ja, die staat Which direction has my arrow to go? Up on the mountains, to the rivers below. There must be a mountain, don't know its name. In my Goedenavond. Goedenavond. Heren en dames van het goede leven. Daar ben we weer, nou. Ja, maar ik ben blij dat jullie lekker gegeten hebben. Dat doet me deugd. Dan hoef ik ze niet te bestraffen. Ja, maar dat weet ik. Ja. Hij geeft iedereen het gevoel dat je zijn vriend bent. Ja? Of zijn vriendin, dat maakt allemaal niet uit. Maar, en ik weet niet, in het begin ook, hij zal mijn naam niet geweten hebben, maar elke keer als je binnenkwam, leuk, ben je er weer. En die jongens ook achter de bar, hé, daar zijn ze weer. Nou, Dat is denk ik ook de kracht van hier. ja. Het gevoel dat je op je... Je bent welkom. Je bent welkom, je wordt gewaardeerd. Dit is ik hartstikke mooi met mijn mem en Hessel. Helemaal de handen omheen en halleluja. Praise the Lord. Ik heb ze hier een beetje hinnenlokt. Locked. Ja. Want ik wie hier met een vriend van mij uit Van Hoes. En wie ik hier een beetje aan het helpen, mijn scheermeisje, dit en dat. En van die kwam het oor. En zeiden ze van, nou, ik je wel van Zimmer wel ons helpen. Dan hebben we een paar barkeepers nodig. Nou, ik zei, dat kan altijd hebben. Dus zat we aan. En, nou ja, dan is hier natuurlijk een paar maanden. En dan komen ze nou en dan komen die broers en zusters en die men die even een beziekje, nou. Dit zijn nou toevallig mijn dochters. Ik denk dat je honderden mensen kan zoeken die hier komen, die datzelfde verhaal hebben. Ja, dat is gewoon leuk. Dat is gewoon mooi, ja. Iedereen kan binnenkomen, van de jeugd tot altijd zuster voor mem. Die is hier ik nog altijd dragen en die danst ik nog mee. En Hessel heeft altijd van die lekkere liedjes van vroeger. Alle nummers die is mij jongst, alle jaar jongen we het mij. Spontaan. En dat is gewoon de sfeer. Het is altijd gezellig, altijd slag en jong. Ik hou van zoetigheid, dat zie je wel. Een klefbek. Ik drink niet, ik rook niet, maar suiker, jongen. Oh, narigheid. Narigheid. Ik ken dat liedje Terug naar de Schelling hè, van Hessel. En in het beste huwelijk raak je soms wel eens van de kook. Ja, dat komt in Wij kennen elkaar, wij zijn ruim 35 jaar getrouwd. We kennen elkaar ruim 40 jaar. Dus van jonge jochies en jong meisje samen opgegroeid. En ook getrouwd. Ja, en in het beste huwelijk raak je soms wel eens van de kook. En toen zei mijn broer, dat weet ik nog heel goed, joh, doe het niet zo raar. Was inderdaad nou zo'n heftige periode. Ja. Doe het niet zo raar, kom weer naar de Schelling. En toen zijn we met de kinderen weer... En vanaf dat moment was gelukkig bij haar ook... Toen zijn we elk jaar wel weer gegaan. Dus de Schelling heeft jullie huwelijk gered? Nou ja, het is er wel, jawel. Het is een heel belangrijk onderdeel ervan, laat dat duidelijk zijn. Ik heb hier mij me kon dat ik denk eens 250 concerten zien toen ik hier achter de bar stond. En dan steeds ik was in die. Hij is er dan een keer skiën en van elke keer hetzelfde. Ik zei nee jongen, het is altijd feest. Hij pakt de meesken en hij zweept ze op. De cameraploeg die hier rondloopt, die is van Omroep Friesland.
ga een programma maken over dat ik 40 jaar in deze kroeg zit, over 3 maanden. Stoor je niet aan hun en ook niet aan mij trouwens. Ik ga beginnen met een eigen nummer en daarna zien we het. Hoeft die blauwe. Dat is 1000. Ja, ik zet dat hier even tussen. The peace that surrounds me. I doubt if I survive working 9 to 5. I doubt if I survive working 9 to 5. He's alright. I wanna hold your hand this summer. Feel the skin of your legs. Say the words I should have said long ago. The words I should have told you the first time I saw you last year. I wanna hold your hand this summer. This summer, this summer. Ook families, die ken ik ook al dat ze hier als peuteren over het podium ging kropen met pim pam pet en allemaal rotzooi uit die kast vandaan, weet je. En die vinden het nog steeds leuk. Ja. Hebben met elkaar, met ouders, met neven, nichtjes, van alles en nog wat. Ja. Dus die zijn ook van die noem dat dan allemaal van die enclaves, weet je wel. Van die fans-enclaves. Ja, heel leuk. Maar hoe het precies binnen zo'n familie leeft, ja, dat weet je nooit echt. En er was 1 rosé, hè? Als haas. Ja. Op een gegeven moment, Hessel was hier aan het spelen en ik was hier s'avonds een beetje doorlopen. En ik dook achter de bar en ik draaide een plaatje. En hij zegt van, jij blijft hier. En van, ja, op dat moment is het gewoon... Hoe oud was je toen? Ik denk dat ik 16, 17. Een jongetje nog eigenlijk. Echt wel. Echt wel. Kan je je voorstellen dat je ooit een andere baan hebt? Ik denk het niet. Dan moet het wel heel gek lopen. Ja, ik denk niet... ik blijf zitten waar ik zit. Je ziet het ook wel aan de rest van het vaste personeel, zeg maar. De meesten die hebben er toch wel heel jaartjes op zitten hier, hoor. 10 jaar, 7 jaar, 9 jaar, 15 jaar. Dus, ja. Ja, niet veel verloop, Niet hè? veel verloop. Als ik nieuwe mensen nodig heb,
laat ik meestal de belangrijkste mensen bij mij werken zelf zoeken. Binnen hun vriendenkring worden ze meestal opgespoord. En dat heeft dat het gevolg dat de mensen die erbij komen, dat zijn ook vrienden van elkaar. En de gekkigheid is natuurlijk toch dat als die mensen zeg maar, iemand opsporen om bij mij te werken, dat die ook hetzelfde denken, dezelfde instelling hebben, dezelfde mentaliteit. En anders zijn het geen vrienden van elkaar. Dat werkt. Dat werkt. Van Dien? Ja. Nou, die had je gewoon dus bij het meubilair eigenlijk. Ja. Ja, maar Dien is natuurlijk een apart geval. Dien was 13 toen ik hier kwam, 12. En die las bij mij de Lucky Lux en de Suskes en Wiskes. En die was klaar met de Amberschool. En toen ging hij dus bij mij glazen halen, meedoen met van alles en nog wat. En ja, dat is gewoon gegroeid. Het is gewoon, het is niet eens, ik noem het niet eens personeel. Nee? Nee, Dien is geen personeel. Hij jet erbij. Dien is Dien. Dat is een andere dimensie. Welke dimensie is dat dan? De derde dimensie. Gewoon, je hebt collega's, je hebt personeel en je hebt de derde dimensie. Dat zijn mensen die... Die er gewoon bij. Ja. Ja. Nog meer dan mijn broer, bij wijze van spreken. Als het ware. Omdat, met hun deel ik mijn hele dag en mijn hele jaar en mijn hele leven al. Don't look down a lifetime. Birds sing and the days begin. The heaven shines from dawn till dusk with golden rays of sun. People on their way, beginning a brand new day. I love to hear them. Ik heb een ontzettend leuke jeugd gehad. In de volksmond was het armoede. Maar, dat heb ik niet ervaren. We hadden altijd genoeg te eten, we hadden altijd goed eten. Ja. Werden Dus, jullie zo wel bekeken als de familie Kooi die arm was? Nou, ja, arm niet, maar wel een beetje, volks, hè? Ja, asociaal is nog net een te groot woord, maar dat is natuurlijk flauwekul. Maar vroeger was asociaal ook synoniem aan arm, hè? Of andersom. Arm was ook asociaal. Whatever. Dat vond men gewoon. Vond men. Ja. Toen waren ook die verschillen groter. Verschillen waren veel groter. Dus met die vriendjes die een vader loods was of een reder of wat dan ook, dat was anders. Jij was toch van de anders. En mocht je daarmee spelen of mochten ze samen met jou spelen? Sommigen wel. Sommigen wel, maar dus sommigen ook niet. Mochten wel mee spelen, hè? Dat hou je niet tegen. Maar sommigen kwamen niet in huis. Moest ik dan wachten op de stoep tot Jantje of Pietje of Klaasje buiten kwam, zeg maar. Echt waar? Ja. Mijn moeder had zich al heel snel voorgenomen van ik blijf hier niet op de onderste tree staan. Dat gaan we niet. En hoe deed ze dat? Ja. We hadden een kippenfarm. Ze verkocht eieren, ze slachtte kippen met de hand. Ze had pension. Wij moesten zomers, sliep ik met mijn broertjes op de overloop. Achter een gordijn op een schutmatras met zeewier. Je kent die dingen wel, zo dik. Heerlijk lag dat. Alleen je stink als een husje. Dan werden onze kamertjes verhuurd in de zomer. Met die centjes die ze dan een beetje bij elkaar sprokkelden. Daar heeft ze uiteindelijk een heel huis voor bij elkaar gespaard. En mijn vader heeft het samen met mijn moeder gebouwd. En dan moet je je voorstellen dat echt gebouwd, hè? Dus vanuit de grond tot aan de nokbalk. En dan stond mijn vader werkte ondertussen bij Doekse. Op de boot, die zat de hele dag op de boot. En dan ging mijn moeder de hele dag cement draaien en stenen sjouwen. En als mijn vader dan thuis kwam van zijn werk, dan ging hij met ze. Zo. En dat heeft een jaar geduurd. Hè? En mijn vader had 2 banen. Ja. Die werkte 's nachts en overdag. Ja. Maar dan krijg je als kind toch een tik van mee natuurlijk. Dus ik ging op een gegeven moment toen wij dat huis bouwden, we begonnen te bouwen, was ik een jaar of 10. En we hadden een paardje, zo'n Russisch paardje. Die had mijn vader gekocht om dat huis te bouwen.
om met een karretje de stenen en de spullen op te halen. En dan ging ik niet na schooltijd ging ik niet spelen, maar dan ging ik dus naar huis. Want dan moest ik naar Benny Broersma, de bouwbedrijf, die ons ook de hand dikke boven het hoofd heeft gegaan. Ging ik stenen rijden. 200 stenen op een karretje, paardenkar. En dan reed ik weer naar het bos toe, waar het huis gebouwd werd. En dan haalde ik die stenen weer af. Dus dat was... Maar dat deed ik ook puur op intuïtie. Niet omdat ik dat moest of zo. Of... Vond je het ook wel stoer? Ik vond het ook stoer, ja, tuurlijk. Ja, want ik had met een paard en wagen gereden als 10-jarig jochie door Westheem en dan ging ik stenen halen, weet je. Ja, je zou nou wel aangehouden. Ja, dat zou je nou binnen 2 seconden bekeuring krijgen. Komt het goed? Het komt goed. Het komt altijd goed. Als het niet kan zoals het moet, dan moet het zoals het kan. Het is niet anders. Nee, het komt helemaal goed. Ja, zo staan ze achter de bar en zo kruidt hij met tegels. Dat is hier, hè? Dat is de Groene Weide. Het eerste wat je wordt gevraagd op je sollicitatiegesprek, hè? Ben je van alle markten thuis? Anders kun je het wel shaken. Ja. Ja, dat kun je shaken. Hoe werkt dat? Nou, succes ermee. Dankjewel. Dit was vroeger voor mijn vader en moeder. Ja, je merkt nu na 20 jaar dan... Moet er weer wat gebeuren? Nou, dan is het gedateerd. Dat kun je merken met bepaalde dingen die dan... ja, dan denk ik van ja, dat moet nu toch weer anders. Dus nou zijn we de boel aan het pimpen. Dus dan wordt hij weer helemaal strak en up-to-date, zeg maar. Hij is 82 en... nou, verkeert nog helemaal niks. Hij verkeert nog helemaal niks. Dus ik hoop ook dat hij 100 wordt, vanzelf. Dat is lachen. Ja. Dit is de oude... Uitvoering. Ja, dit is de senioren uitvoering, hè. Dus, Jullie hebben alle twee dus Hessel. ja. Ja. We zijn allemaal Hessels. Ja. Ja. Zijn vader deed ook Hessel. Echt waar? Ja. Die legt hier ook op het kerkhof. Dus het is wel raar als je er langs loopt. Hessel van de Kooi, weet je wel. Zo'n steen. Dan denk ik, ja. Zo leg ik het demit ook zo. Ja. Ander plekje, maar... Maar helemaal wel zitten gaan, hè? Zullen we even zitten? Je geboren wordt met de vader die en overal, dan... Ja, daar zit er niks in, hè. Geen pony money. Dus het moest allemaal van hard werken komen. En hij moest ook hard werken toen hij jong was. Want hij heeft wel een goed leven gehad bij ons. Dat neem ik tenminste aan. Ja, klopt, hè? Maar hij heeft wel een vrij leven gehad, maar hij moest wel poot aan, ook toen hij klein was. Allemaal, hoor. Je was wel spelenderwijs ook aan het werk natuurlijk. Het is niet echt dat je zegt met de zweep over. Maar ja, we hadden ook altijd... Ja, het is cultuur. We hadden altijd wat te doen. Die kippenfarm ook, strontrijden. Maar wij verkochten ook weer die kippenstront. Dus dan kregen we ook weer 5 gulden voor een karretje kippenstront. Dan konden we ook weer op stap en gekke dingen kopen. Dus dat had natuurlijk 2 kanten, hè. Op een gegeven moment toen we jaren 15 waren, 14 waren, gingen we een huifkartochten doen met Duitsers uit Europa Hotel. Ja, 5 gulden, rondvaart. Ja, wat wil je nog meer? Ja, dan ben je 15 jaar en dan heb je 10 man op je kar. Dan heb je 50 gulden, dat was toen een vermogen. I love to hear them people say it's a beautiful day today. Hessel groeit op, maakt het muziek en dochter landbouwskwallen. Maar boer wordt er net. Zijn hartjeugd dat café De Groene Weide te hier zit. Ze gaan er maar heen. En dan gaan we even kijken. Nou ja, dat was niet op mijn handen fluiten. Want het was een kroeg met 4 muren en een vierkant 2 beddenplanken. En zo, nou ja, maak er maar wat van. Ja, ik kwam hier in de middeleeuwen terecht. Geen warm water in het pand. Geen telefoon. Geen gas. 1 5 ampère stop zat erin. Ik drukte een Brabantia koelkastje in het stopcontact en pots, alles uit. Toen was ik ineens kroegbaas. Jeetje. Maar ik bestond eigenlijk van de patattent die hier in de tuin stond. Dat was een soort frietkot, zeg maar. En daar verkocht ik heel veel patat.
Want hier zat een paar grote campings. Tjermelaan en Doortje en heel veel kleine campingjes. Dus ze zat zomers 6 weken alleen, hoor, trouwens. Want verder kwam er geen hond. 6 weken lang. En dan was het hier stampende druk. Bij mijn patat en binnen kwam geen hond. Ik zag niemand. Ik heb hier dagen gezeten van 5 gulden omzet. Ja, 16 uur. Dat schiet Zat ik niet hier op. 16 uur, hing ik hier in een rieten stoel. Ik zweer het je. Dus toen ging je maar gitaar En spelen. in die tijd werkte ik al bij Arie Doeksen met het bouwbedrijf. En dan verdiende ik al 10, 12 gulden per uur. Dus kun je nagaan dat als je hier 16 uur in die cruise zit en je hebt 5 gulden omzet, dan raak je behoorlijk gefrustreerd, kan ik je vertellen. Je dacht, er schuilt geen Ja, ik denk, ondernemer in mij. ik denk, dit is geen goudmijn, dacht ik. maar goed. Maar doordat ik dus geen donder te doen had, zat ik de hele dag hing ik met mijn gitaar op schoot. In mijn rieten stoel. Ik had dan zo van die oude rieten stoelen, weet je wel, van die dingen met zo'n kussen erin. En ja, onbewust, niet eens in de gaten, was ik 8 uur per dag aan het gitaar spelen. Ja, wat moet je anders? Ik mocht niks. Ik had Suskes en Wiskes en mijn gitaar. Dat was het enige wat ik had. Het eerste jaar had ik afgesloten met een recordomzet van 35.000 gulden, inclusief de patattent. Dus ik had hier 5.000 gulden omgezet in 6 maanden. Dus dat was helemaal niks. Dat is een uur, gaan we niet per uur uitrekenen. Nee, dat gaan we niet omleggen. Maar ga er maar vanuit dat ik ongeveer die zomer 1 gulden per uur verdiend heb. Ja, je had beter uitkering kunnen vragen. Ja, ik had beter uitkering. Maar goed, ik denk, verdomme, ja, dat wordt hem niet, hè. Ik denk, ik doe toch nog 1 jaar. Kan mij het schelen, weet je wel. Maar goed, het tweede jaar had ik, dat weet ik niet meer, maar zo rond de ton aan guldens. Dus 3 keer over de kop. Nou, ik denk, ja, als dit nog 2 jaar... Nog een paar keer gebeurt zo. Dan heb ik een wereldtent. En dat gebeurde ook. Ik had binnen 4 jaar had ik... een goede omzet. Stampende druk. Echt druk. Bent u trots op, hè? Ja, ik ben trots, ja. Ja, natuurlijk. Dat is een prestatie als je van niks op alles, kan je wel zeggen. Hè? Dat is een prestatie, ja. Daar komt weer deel 2 over Hessel. Zijn dochter Tess had intussen een wichtige rol, zowel op het podium als in het bedrijf.